Dus ik zou zeggen, ik geef ze de Pieterwassers oppas. Onze Awt Jeugprinse Ollie en Steek. Nou jongens, ik hoop dat ze hebben genoten, joh. Echt een topprins was. We gaan ook nog opnemen bij de Awt Jeugprinse. Dat is een beetje goed gedaan. Er stonden nog 2 joden in af, dat ook nog goed. En ja, we hebben een beetje vernomen dat ze geen race mogen maken. En ja, dat ik wil dat, ja, dat we dachten, ja, dat kinderen hebben, is misschien wel origineel. En we dachten, ja, ik pak even mijn programma erbij, een bierveldje, dan ga je alles schoon komen. Ja, we dachten, dat kunnen we gaan bezig doen. En ik heb net gehoord dat het niet altijd goed gaat. Ze wil zwaar, toch? Dus dachten we, ja, dan moeten we een speciaal pak van laten maken. Maar dat was natuurlijk wel een ding. En ik heb van Stijn, dat is heel vaak met die middelers adjudant, dat ze niet zo graag veel op de Polonaise was. Dus we dachten, ja, dat kennen we natuurlijk met, dat is natuurlijk iets leuks. Dus ik wil iedereen vragen om wie die in de Polonaise achterom te gaan. En ik zou kijken, duw maar op play. En weer wordt het helft met hem. Ja, het rijden is dit begint te laat veel, dat is niet genoeg of niet. Ja, die, wou ik even op Stijn. Ja, ik vond ze zeker, zij een hele mooie Polonaise, die hebben ze toch nog even verdiend. En het gaat Stijn heel even gaat pakken. Dus ja, als ze wouden maken, dan gaat veel, moest natuurlijk wel get bescherming op hebben. Dus ja, we dachten, een helm, daar moest er eigenlijk al mee beginnen. Dus we dachten, een helm, zet ik daar maar eens op. Ik wil eigenlijk een roze, maar maak dit op podium,
deze niet meer. Dus het is nu dit geworden. Slijt ik in ieder geval vast goed. En we gaan door naar het tweede gedeelte. En dan wil ik eigenlijk die zusje even op het podium vragen. Want Jill die had een heel mooi dansje ingestudeerd. En we dachten, ik kan niet dansen, Steen ook niet. Maar ja, want die hele stukje de Awt Jeugprinse Sjoutvotte gaat niet dansen. Dus we dachten, dit is aan de beurt dit jaar. Jill gaat veel doen. En ik zou zeggen, zet hem op, wil gewoon een mooi kiekje. Met dit tweede, Jill, echt heel erg bedankt ervoor. Veel succes had ik nog. Ja, ze hebben het eigenlijk goed gedaan. Ik weet niet, is het publiek er maar eens? Het er goed gedanst? Ik denk dat dat nog goed gedaan is. En Chris natuurlijk de tweede bescherming om de jaar. Ja, maar eigenlijk wou een mooi beschermingpakje kunnen pakken, maar ja, dat dacht ik. Ik heb mooie kussens. Daar zijn wel van mij de podium. Ik zou zeggen, Kevin, zet heel even rustig muziekje op. Ik snap niet dat ze dat niks meer in de winkel zo verkopen als beschermingspak. Maar ja, dan zit er eigenlijk, ze moest natuurlijk nog een fiets verdelen. Dat moest natuurlijk ook nog doen. En daar moest natuurlijk nog één ding voor doen. En ja, ik heel erg vond het dus niet Stijn. Er gaan andere lui in de zaal hier ook. En dat is hardstyle. Maar ja,
ik heb gehoord dat ze echt heel goed kunt hakken. Ik dacht, ja, dan willen we dat toch gaan zien. En dan heb ik een mooi leesverhoed gekozen. En ik zou zeggen, ga lekker die gang, blijf de muziek. Het is wel goed eigenlijk. Ik moet eigenlijk vragen, wordt de DJ daar altijd gemaakt er met eens? Ik heb hem achter in de zaal gezien. Ja, wordt het goed? Het wordt goed. Nou, dan zou ik zeggen, ja, kom naar voren gefixt, val niet. Ik heb geen helm op. Deze albier is aangereden. Dan loopt maar de zee als een kind. We willen eigenlijk ja, een jullie door de ganse zaal, dat ga je niet zo doen. Op het podium. Ik weet niet of dat een beetje veilig is, maar een stopping moet al hier een kind en ik weet een bunny op. Ik weet niet of ze dat kent. Ze kent ze altijd proberen. Ze hebben hier een goed beschermingspak aan. Dus als ze wil zijn, heeft ze geen... Nou, zet maar een beetje muziek op, een beetje achtergrondmuziek. Ken ze ook in de bunny op? Die is beter ook in het podium af. Ja, Essen was gevallen. Hij is geen piekap natuurlijk. Ik denk dat het worden. Ik denk, de jury is er met eens. Het zijn maar 2 man. Dus, en het publiek natuurlijk. Maar ik denk het publiek, dat vind ik nou helemaal goed. Of niet? Het er een verdeling bij de Awt Jeugprinse te komen. Nou, dan loop maar wel. Ik heb de fiets af aan de kant. En dan gaan we dit eens even aankleden. Gewoon voor eens even de kussens beschermingspak. Om die mooie hemd met, even kijken. Die eigenaar op die de eerste 2022, 2023 en het Awt Jeugprinse Sjoutvotte. Doe hem aan. Sjoutvotte bereikt goed. Dus ik heb niet beter een cursus knoopjes doen, maar het geeft de goede kant op. Dus.
hebben we nu een protocol aan. Dus spijkerbroek, sneakers. Dus we hebben die broek maar goed. Zeggen, de medaille. Sjoutvotte brengt goed. Nou, en dan het allerlaatste. De Awt Jeugprinse steek. Ze zeggen, Stijn, zet hem op. Breng goed. Mocht er nog één keer een groot applaus voor Awt Jeugprinse